Frits Spengel, 31 december 1931, Paramaribo. Oprichter en eerste directeur STVS. Frederik Frits Johan Pengel was vanaf zijn jeugd filmliefhebber. In 1951 en 1952 studeerde hij geologie in Amsterdam. Na een regisseurstage in Londen en Rome tussen 1955 en 1957 werkte Pengel bij de televisieafdeling van de Nederlandse omroep VARA. Terug in Suriname in 1959 ontwierp hij een plan voor een televisiestation. Zijn plan werd in 1964 door de overheid geëffectueerd met de oprichting van de Surinaamse televisiestichting STVS. De nationale zender begon in oktober 1965 zijn uitzendingen vanuit de studio's aan de Cultuurtuinlaan, nu Letitia Vriesdelaan. Als eerste STVS-directeur stimuleerde Pengel Surinaamse tv-producties met als topper het door tante Jacqueline gepresenteerde kinderprogramma. Pengel was van 1976 tot 1984 voorzitter van de Caribbean Broadcasting Union. In 1978 werd de STVS het eerste tv-station met de eigen satelliet-tv-grondstation in de regio. Na de militaire staatsgreep in 1980 beleefde de STVS zware tijden. In 1993 brandde het station af. Pengel had de zender binnen een dag weer in de lucht. In 1994 stapte hij op bij de STVS. Pengel werd in 2005 benoemd tot commandeur in de ereorde van de Palm. Odo, mina afuzensi, no wasma ne brokomi. Ik ben niet klein te krijgen.